Welkom op mijn kanaal. Hoe maak je zelf met je handen en een beetje gereedschap? Welkom allemaal. Nou, we gaan vandaag aan een nieuw projectje beginnen. En ik ga jullie nu laten zien wat ik ga maken. Want het heeft te maken hier weer in huis. En ik zal het even laten zien. Kijk, zoals jullie zien, als mijn gordijnen open zijn, dan ben ik daar niet. Dan hangen ze boven keurig netjes. Maar daaronder is dat de rommeltje. En helemaal aan die kant. En daar ga ik nu een oplossing voor bedenken. Ik had het al bedacht voor in mijn keuken. Dus ik ga jullie nu even laten zien hoe het er nu uitziet. En dan kun je zo zien hoe het eruit gaat zien. En daarna ga ik jullie stap voor stap doornemen. Ik had zoiets al gemaakt voor mijn keuken. Maar ik denk van, ik heb ze voor in de kamer ook nodig. En daarom dacht ik bij mezelf, weet je wat ik ga doen? Ik ga het stap voor stap even op de video zetten. Want als ik het stap voor stap op de video ga zetten, dan kunnen jullie het weer namaken. En uiteindelijk gaat het er natuurlijk om, want het gaat om het feit van hoe maak je het zelf. Het is helemaal niet ingewikkeld. Ik zal je even laten zien wat het resultaat is en dan gaan we zo meteen aan de gang. Kijk, dit is het idee. Nou, ik vind het in ieder geval een stuk netter zo. Wat heb ik nu gedaan? Dat zal ik je laten zien. Het is heel eenvoudig. Ga het maar raden. Maar goed, we gaan het nu maken en dan leg ik het verder uit. Nou, daar ben ik weer. Ja, wat we dus nodig hebben is dit stukje. En dit is gewoon een stukje binnenband van een fiets. Dan denk je misschien, hoe kom je nou aan de binnenband? Nou, dat is helemaal niet zo moeilijk, want je loopt gewoon naar een fietsenmaker toe. En je zegt gewoon tegen die fietsenmaker van, goh, fietsenmaker, heb jij misschien voor mij even een oude versleten binnenband? En dat heeft hij altijd wel liggen. En zoals je bij deze binnenband ook kunt zien, die is versleten. Maar ja, voor op de fiets is dat wel een probleem, want dan rij je hem heel snel lek. En voor ons project maakt het helemaal niet uit, want... Ja, kan ons dat nog schelen. Nou, dan knip je hem naast het ventiel, zeg ik altijd, knip je hem af. En dat heeft ermee te maken, als je hem naast het ventiel afknipt, dat je, ik kan meteen de rest ook wel afknippen trouwens. Want dat is een stukje waarvan ik op dit moment ook niet kan zien, wat we daarmee gaan doen. Zo, dus dat gaat zo meteen in de afvalbak. Waarbij ik denk ik wel, nou ja, dat kan ik wel even doen. Het rubber er even afhalen, het ijzer bij het ijzer en het rubber bij het plastic. En dan zijn die... Ik heb ze zo groot gemaakt. En hoe groot is zo groot? Nou, bij mij is het ongeveer 25 centimeter. En dat is natuurlijk een beetje afhankelijk wat voor type gordijn je moet gaan doen. En als je hebt een stukje band nodig wat iets langer is dan een stukje hout. Dus kijk, in dit geval zou dat zo lang zijn. Maar ik heb natuurlijk een nieuwe... Zijn die stokjes net zo lang? Die zijn praktisch. Ja, die zijn eigenlijk net zo lang. Nou goed. Dan heb je stokjes nodig. En ik heb ze gewoon uit mijn tuin gehaald. Want ik heb gelukkig een tuin. En dan kon ik gewoon nog wat takken wegsnoeien. Dat moest nog gebeuren. En daar heb ik deze twee takken uitgehaald. Want ik wou er nog twee maken voor in de woonkamer links en rechts. En als je geen tuin hebt, dan... ik zou zeggen, doe je schoenen aan en trek je jas aan. Het is mooi weer. En als het geen mooi weer is, geeft dat ook niet. Dan ga je even naar buiten, je loopt even naar het bos. Of je pakt je auto en je rijdt even een stukje. Of met name je fiets natuurlijk. En je rijdt even een stukje, je loopt het bos in. En je vindt altijd wel wat takken. Ze zijn ongeveer zo dik, zo dik als mijn duim. En hoe dik is mijn duim? Nou, als ik dat zou moeten opmeten, en dan meet ik mijn duim niet op. Maar dan meet ik deze stokjes op. Ze zijn ongeveer plusminus 2 centimeter dik. Zeg je ook van, nou, daar heb ik allemaal geen zin in, of daar heb ik geen mogelijkheden voor, of dat zie ik niet zitten, of weet ik veel wat. Kun je natuurlijk ook gewoon weer een bezemsteel pakken, want daar kun je ook een stuk van afzagen. En aan één kant van die bezemsteel is er wat puntig. Ik doe dat niet, want punt 1 vind ik dat zonde van een stuk bezemsteel. En punt 2, ik heb het hout gewoon zo liggen. Nou, dan zit hier natuurlijk wel met het probleem dat het hout is helemaal groenig. Er zitten algen op en mossen op en dat soort dingen meer. En onze gordijnen zitten er natuurlijk aan. Dus wat we nu eerst even gaan doen, is die bas er even afhalen. Die bas die kun je op verschillende manieren eraf halen. Je kunt het natuurlijk met een slijptol doen, maar je kunt het gewoon ook met een mes doen. En met een slijptol kan het ook, en dan met zo'n staalborstelkant erop, dan wil het ook allemaal prima. Maar ja, ik zeg altijd maar zo, als je geen elektriciteit hoeft te gebruiken, in het kader van de duurzaamheid, dan moet je dat ook niet doen. Dus ik doe het gewoon met het mes. Dan heb ik gelukkig een topmes, maar dat is mijn persoonlijk idee.
onder de bas zit altijd nog een cambium. Dat is het laagje waarmee de plant zijn voeding eigenlijk doorgeeft. En dat krab ik er ook even af. Dus dan schraap ik er in feite gewoon vanaf. Kijk, dan ziet het er zo uit. Nou, er zit nog een beetje daar. Dus, maar dat kun je allemaal wel zien. Als je natuurlijk een stukje uit het bos hebt gevonden, dan is het waarschijnlijk wat doder hout. Nou, dit hout is natuurlijk kakelvers. Dus ga ik dit meteen gebruiken, meteen in dienst nemen? Nee, dat doe ik niet. En waarom doe ik dat niet? Omdat je dan, er komen misschien nog wat sappen uit en dat wil je ook allemaal niet. Dan komt het in je gordijnen, dus dat wil je ook niet. Dan ga ik nog even een soort punt ga ik eraan aanslijpen. Je kunt gewoon je mes dan op de bank zetten en gewoon naar beneden drukken. Het hoeft helemaal geen scherpe punt te zijn. Sterker nog, ik zou er helemaal geen scherpe punt aan maken. Ik zou er gewoon een... Het gaat erom dat je straks dat, die fietsenband er wat makkelijker in kunt steken. Kijk, dat is één kant. Nu... Klein stukje nog. Ja, deze heb ik ook tevreden. Nou, is dit gedeelte is gedaan, dan pakken we dus die fietsenband. Die leggen we neer en dan zorgen we dat we aan de beide kanten ongeveer, aan een centimeter of 2,5 overhouden. Dus dan knippen we hem gewoon hier ook op 2,5 centimeter, knippen we hem door. Dat is hier. Zo. En nou gaan we hem over die vouw van die band gaan we hem ook weer doorknippen. Dus dat doen we op deze manier gewoon. Nou ja, dat doen we op deze manier. Wat een onzin, Jos. Er zijn natuurlijk vele manieren om gewoon even... die fietsenband door te knippen. Kijk, ik doe het dan wel even vanaf de buitenkant, want dan kan ik die vouw beter herkennen. Zo. Nou, dan gaan we even kijken. Dan leggen we de stok er weer op. En dan gaan we even kijken, want dan moet natuurlijk die... die inkepingen moeten erin worden gemaakt. En we willen ongeveer dat er hier eentje komt. Snap je? Dat is ongeveer hier. Dus dan pak ik hem even beet. Maar dan, ik vouw trouwens eerst even die fietsband. Vouw ik weer plat. Dan kijk ik even. Dus zo ligt hij op de helft. En dan moet die inkeping moet ongeveer hier komen. Dus dan maak ik hier een inkepingtje erin. Zo. En wat wel mooi is, dat als je dan toch dubbel hebt om hier even een... dan draai je hem even weer om, dat de, tenminste zo doe ik dat dan. Dat dit is nu de dichte kant, kijk hier is die open. En hier zit die inkeping en dan knippen we er gewoon even een mooie ronding aan. Want dan zie je het er allemaal weer wat fraaier uit. Nou, dat is nu, kijk, ziet het er zo uit. Dat is nu deze kant. Dan gaan we naar de andere kant. Zo eens even die ronding eruit knippen.
de ring eraan vastknippen. Ja, Jos, je knipt het er weer aan vast. Dus niet, we knippen het er weer af. Dus dat doen we hier ook. Gewoon even zo'n ronding. Kijk, dan is die ook wel. Dat ziet er in ieder geval wat fraaier uit. En dan gaan we even spieken, want hier zit dat ene gat. Dus dat is ongeveer daar. En dan moet dat andere gat ongeveer hier komen. En het is natuurlijk geen rocket science. Dus het steekt allemaal niet zo heel erg nauw. Nou, dan moet je even in de gaten houden dat sommige banden hebben heel veel talg nog in zich zitten. En dat moet er natuurlijk even uit. Ik heb hier, ik heb hier nagenoeg niks in zitten. Maar soms heb je wel heel veel talg erin zitten. En dat, dan moet je er gewoon even met een beetje water en een beetje afwasmiddel, moet je dat er dan uithalen. Nou, even kijken wat gaatje zit. Dat is daar. En waar hier het gaatje zit, dat is daar. Nou. En klaar is die al. Dus ik zou zeggen, wat voor moeite was dat nou? Stelt daar dus helemaal niks voor. Tenminste, vanuit mijn optiek gezien. Het houdt dus nog een beetje aan de natte kant. Alhoewel, ik heb hem wel mooi droog gekrapt. Omdat ik natuurlijk ook dat cambium weg heb gehaald. En dat is het laagje waar het vocht allemaal door en de voedingsstappen door de bomen heen gaan. En door de struiken heen gaan. We gaan even naar binnen en zal ik je laten zien. Zo, we staan nu hier in de keuken. En hier heb ik ook een gordijn. En het probleem met dit gordijn is dat als ik dus open heb. Of ja, nou ja, noem maar hoe je dit noemen wil. En ik doe de deur open. En ik doe de deur dicht. Dan zit heel vaak zit net het puntje van het gordijn zit ertussen. Dus vandaar dat ik hier ook eentje heb wou. En als ik heel eerlijk ben, die eerste die ik gemaakt heb. Heb ik voor dit gordijn gemaakt. Maar goed. Kijk, hoe gebruik je hem nou? Nou, dat is net wat je mooi vindt. Vind je dit stukje band heel mooi, dan doe je dit aan de voorkant. En vind je dat niet zo mooi, dan doe je het hout aan de voorkant. Nou, dat is heel simpel. Je pakt de gordijn bij elkaar. Je pakt het bandje. Je stopt hem erop. En, kijk, kind kan de was doen. Vind je dat niet mooi op deze manier? Nou, dan draai je hem om. Dan kun je, zoals in mijn geval, kan ik hem gewoon achter mijn print steken. En dan hangt hij zo. Oh, de jas even weghalen. Kijk, dan hangt hij zo. En dan hangen je gordijnen mooi bij elkaar. Ik zou zeggen, hoe hebben we het gemaakt? Nou, je hebt het gezien. Zoveel moeite vond ik het in ieder geval niet. Het was vrij snel. Ik denk dat ik bij elkaar misschien een 10 minuutjes kwartiertje bezig ben geweest. En met een 10 minuutjes kwartiertje bezig, dan heb je er weer een. Natuurlijk is het wel zo, dat heb je kleinere gordijnen die als bij elkaar gewoon minder dik zijn. Ja, dan kun je dat stokje rustig wat dunner nemen of wat korter nemen. En vind je die brede band, zoals wat ik heb, vind je dat toch te breed en vind je dat niet mooi? Nou, dan kun je natuurlijk altijd zeggen van ik neem er een stuk elastiek voor of ik knip die band wat smaller. Want het is natuurlijk wel zwart en ik weet niet of je dat ook kunt verven, daar heb ik eigenlijk geen ervaring mee. Maar ja, wat ik het voordeel vind van je gaat gewoon naar de fietsenmaker en je kunt gewoon zo weer een fietsenband ophalen. Maar je kunt natuurlijk ook met een stuk elastiek of met wat anders, misschien met een lapje stof. Waar je een gaatje in hebt gemaakt, kun je dat ook doen. Het principe is natuurlijk heel eenvoudig. Waar het om gaat is dat je dit gewoon kunt maken. En het voordeel van een band is natuurlijk dat er wat rek in zit. En ik heb die in mijn keuken, die ik je dus in eerste instantie heb laten zien, die heb ik er al ruim een jaar in. Of misschien al wel langer. En is ook helemaal niet uitgescheurd. Dus daar hoef je ook helemaal niet tegenop te zien. Dus helemaal niet uitgescheurd. En ik zou zeggen van, kijk. Wat stelt het nou voor? Groter, maak je ze langer. Kleiner, maak je ze korter. Ik zou zeggen van, weer bedankt voor het kijken van deze video. Ik hoop dat je het leuk hebt gevonden. En als je het leuk vond, geef dan even een duimpje. Ga ook even abonneren op mijn kanaal. Want dat vind ik natuurlijk erg leuk. En als je geen video wil missen, druk dan op het belletje. Elke vrijdag komt er in ieder geval een video. En als ik genoeg dingen heb gemaakt in een kortere tijd. Want dit is bijvoorbeeld zo'n videootje waar maar heel weinig tijd in zit.
projectje waar maar weinig tijd in zit. Dus als die dan klaar is, dan bewerk ik hem even en dan uploaden. En dan komt er gewoon tussendoor weer heen. Maar in ieder geval, nogmaals, bedankt voor het kijken. En tot de volgende video, zou ik zeggen.